Het Seinhuske is eigendom van Staatsbosbeheer en had een prominent plak op het duin bij West-Skilge. Het had in het verliezen verskate functies gehad voordat het jarenlang vervallen leegstier. Het is gebouwd op de bunker. Dat zie je eronder, die betonnen rand. Nou, ik hoef niet uit te leggen waar de bunker voor gebruikt is, om te zeggen. En later is het huisje erbovenop gebouwd. En toen was het een pijlstation, eigenlijk in de Koude Oorlog, om de onderzeeërs te kunnen peilen die in de zee zaten. Dus er zat hier allemaal radar en zo, daar werden de onderzeeërs mee gepeild. En daarna inderdaad heeft het een heel aantal jaren ongebruikt gestaan. Ik denk een jaar of 20, zo even uit mijn hoofd. En toen liep het eigenlijk steeds verder van ons af. Ja, uiteindelijk moet je er dan iets mee. En dat is dus een bijzondere hotelkamer worden. En geen goedkope. Je betaal je, afhankelijk van het seizoen, al gauw meer dan €400 de nacht. Maar ja, daar krijg je dan wel een lietshoes voor. Ja, het is een huisje, maar het is ook weer niet zo ingericht dat je er helemaal zelfvoorzienend kan zitten. Dus er zit een kitchenette in waar je water kan koken, koffie kan zetten. Maar er zit niet een volledig toegeruste keuken. Dus de mensen die mogen gewoon het dorp in om te gaan eten. Je slaapt bovenin met prachtig uitzicht over die noordkant. En er zit nog een bad, een verzonken bad zeg maar, in de woonkamer. Dus het is wel luxe, maar wel met oog voor het karakter van het huisje.